Ja, dan had ik dus een interview bij Eén Vandaag om aan te kondigen dat ik lijsttrekker wil worden van DENK. En dan krijg ik, omdat ik van DENK ben, natuurlijk wel een vraag over Erdogan en Turkije. Een ander pijnpunt is de omgang met Turkije. Bij kwesties rond de Turkse president Erdogan leek kritiek op de man bij DENK niet mogelijk. Je mag bij DENK zijn wie je wil zijn. Ja. Alleen ik heb een heel duidelijk vertrekpunt. En dat is dat ik me verzet tegen de tendens waarin Turkije als boksbal gebruikt wordt tijdens verkiezingen, maar ook in campagnemomenten, door politieke partijen en door media om mensen tegen op te hitsen, waardoor Turkse Nederlanders in Nederland in het verdomhoekje worden geplaatst. Ik ben hier echt klaar mee. Ik ben er klaar mee dat mensen constant worden aangesproken op basis van hun Turkse afkomst. Dat mensen heel de tijd vragen moeten beantwoorden over Turkije, over Erdogan, over de Turkse verkiezingen. En moeten zien hoe sommige media en politici consequent Turkije bashen om aandacht te genereren en kijkcijfers. Dat moet maar eens stoppen.